Boot 1, Marten voor Kobi. Jelle, kom er eens uit. Ik ben Marten Dalma en ik hou alles bij wat er gebeurt om kwaliteiten. We houden over de mobielefoon houden we contact. Dus zodra er wat gebeurt, dan kunnen we dus in verschillende groepen ingrijpen. Zodat we het hele veld onder controle hebben. Dus op dit moment is er weinig meer op de camping. Martin, hier de Weterwold over. Als Bojan die motor op dit moment niet aan de gang krijgt, zouden jullie dan kunnen wisselen dat jullie toch in het achterveld gaan zitten? Ja, ik kan begrijpen dat jij de vader van zo'n boot die momenteel nog naar de camping zijn. Het is een zware weekend. We hebben maar betiet dat jongens heel let. Dus we moeten wel heel veel organiseren. En nou ja, we moeten ook op situaties op dat moment inspelen. Je kunt het nooit helemaal van tevoren inschatten wat of hoe het al je gebeurt. Dat hebben we juist wel jongen. Een ervaring. En ja, de situatie verhoort niet een keer weg. Hé jongens, zet hem op hè. En de rubberboot wordt op dit moment gerepareerd. Ja, dat die functie gewisseld wordt. Dat Bojan dus de boeien eruit gaat halen en de asbezenboot gaat volgen. Hoeveel communicatie heeft er nou wel net op een dag? Nou, dat binnen ettelijke telefoontjes. Ja, en over de mobielefoon continu. Dat is, we moeten er continu bij blijven. Martin of Jelle? Daar is er dus al weg. Ja, hier Martin.